Wie ben je mij? 20 mannen zal je ook. Wedstrijd Ielrekken. Kampioenschap van januari, het open kampioenschap, dus iedereen mij eromheen aan. En jou ben ik maar een hele delegatie. Ja, eerst met wakkasten. En toen is de dochter meegegaan en nu weer de zoon mee en nu weer de zoon zijn kameraad mee. En zeg je het je wat? Zullen we dat huis er ook weer omdingen? Zo, die had een folder van de temperatuurmeter aan. Maar het zo bijna jongen? Moet je eigenlijk naar die zetten. Oh, had Peter dat niet? Ja. Godsamme. De concurrentie is groot. Als je meisje het arm wordt wel moeilijk. Hij is net goed afhangen. Met de beelden gewoon het zijn folder van de temperatuurmeter om. En dan blijft er wat langer koud, weet je wel. En zo zeggen dat precies om meer eruit te krijgen. Zat over dat hier. Dus je moet de heren scherp in de gaten houden. Ja, maar als je nog van nou meer hek. Maar sneller aan opzien had je naam bij mijn tonen komen, dan gingen er hier keer alleen maar mijn kreel neer. Hoe zit het maar de nieuwe generatie erachter? Ze gaan 3 weken, 4 weken in het Fries kampioenschap bij. Dus sommigen rekenen wel eens vaker mee, dat is die eerste, dat is de lidste. Maar die bos hier? Ja, dat bos hier, ja. En ik weer verhinderen en toen had die oren, die had meer rek als mij gewoon. En toen weer de 5e en 6e. Van de? 60 man. Hoppakee. Ja, dus dat weer naar dikke tevredenheid. Dus rek je jou er haast uit? Daar ben ik al druk mee bezig, ja. Maar daar ben ik wel blij om. Ja. Ja, want dan gaat in ieder geval een goede leermeester. Dus dan is die oude haast voorbij? Doe mijn best. Ik probeer het op mijn eigen manier te doen. Ja, maar er zit wel een prutje geheim bij hè, van iedereen. Ja. Ja, iedereen had zijn eigen soorten hout en soms vreemd in van ja, hè, wat broek je hem daarvoor? En nou, dan hoor ik wel hij deed en ik wil zien wat die broekt. En binnen de familie heeft dan die geheimen ik? Of delen je hem dan alles? We delen alles. Ja? Ja. We hebben een hechte familie. We horen wel, maar we delen alles. Ik viel mezelf ook wel een hier ondertussen. De roekstek staat denk ik. En Joen helemaal als het Ja. komt. Heel. Maar je maar aan en proeven, dan zei de vrouw ook van de proefstek lekker. Zo was het bezinnen. Die van mij zei van was de jongst, maar die mij heel graag hier. Ja, ik zet dus 10 of toren. Hè? Dus dan maken ze het er even goed bij en hier. Ja, maar die is wat hut. Welke de Als je maar maals waren. Oh. Snap je wat ik bedoel? Oké. Oh, ga je met me aan te voederen. Ja. Wat zou je al weer op heen? Ja. Kijk wat op zijn de rest? Makje. Ja. Alleen als je shirt wordt, dit moet rekken worden en je shirt wel het verschil. Zo. Dat is een reek. Ja, die vandaar ik het meer dan de rest. Ja, dat is garen noemen ze dat. En dit is roken. Nou ja, ik vind het machtig. Hey, kijk. Ik vind het wel leuk. Ik vind het machtig. Dit is een mooi Henk. Hey. Is het mooi? Qua kleur ben ik zeer tevreden. Zo, dat is het verschil. Ik ben ongeveer hetzelfde. Hallo, eerst het wel.